In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En voordat we beginnen wil ik natuurlijk onze kijkers op sociale media welkom heten. De kijkers bij Tele Curaçao hier op Curaçao. De kijkers van NOS TV op Bonaire. En natuurlijk de kijkers van Salto TV in Amsterdam. Welkom allemaal. Er is olie aangetroffen bij Coral Tabak, maar het goede nieuws is dat het om hele kleine hoeveelheden gaat en dat het ook al een paar dagen geleden is aangetroffen. In het algemeen kan worden gezegd dat Curaçao ontsnapt is aan een ecologische ramp. Dat zegt Leslie Fair. Hij is de directeur van de dienst Risicobeheersing en Rampenbestrijding, want er was natuurlijk een grote olieramp bij Trinidad en Tobago. Er is een schip gekapseist. Bonaire heeft te maken met olie dat is aangespoeld op de kusten. Dat is grotendeels weer weggehaald. Maar Curaçao heeft dus afgezien van deze kleine stukjes olie nauwelijks last gehad. Er wordt nog wel gecontroleerd. En ook op Aruba lijkt het eiland te zijn ontsnapt aan het aanspoelen van olie. Maar het grote gevaar is wel geweken. En dat is goed nieuws. EVO-toets niet langer beslissend. Dat meldt de Extra vandaag. De EVO-toets is een toets die als instrument wordt gebruikt om te kijken naar werkniveau. Een leerling van de lagere school noemden wij dat vroeger, de basisschool, het funderend onderwijs, welk advies hij of zij krijgt om verder te studeren. Dat is niet langer doorslaggevend en dat kan worden geconcludeerd uit een brief die is uitgegeven door het kantoor van het ministerie van Onderwijs. Volgens deze brief is onderwijs een van de aandachtspunten van de overheid en moet er elke keer worden gekeken of de instrumenten die worden gebruikt wel het beste zijn. Nou, nu op deze manier wordt er besloten dat die EVO-toets natuurlijk nog steeds een bijdrage kan leveren, maar het zal niet meer leidend zijn in de keuze voor het verder studeren van de leerling. En dat geldt vanaf volgend schooljaar. Bethesda krijgt 1,5 miljoen van minister Silvania. Er was de afgelopen periode enige onduidelijkheid. De minister van Financiën en Gezondheid, Javier Silvania, zei tegen Zorginstituut Bethesda dat ze 2 miljoen terug moesten betalen als ze niet konden aangeven dat ze dat geld, wat een bijzondere subsidie was, goed hebben gebruikt. Of in ieder geval hebben gebruikt waarvoor het bestemd was. Nou, die kou lijkt uit de lucht. En tegelijkertijd heeft Bethesda te horen gekregen dat ze 1,5 miljoen meer op de begroting krijgen. En dat is goed nieuws, zo heeft de directeur van het Zorginstituut tegen Extra gezegd. Het geld zal worden gebruikt voor de kortdurende zorg en ze is blij met de verhoging van de begroting, omdat dat volgens haar aangeeft dat Bethesda goede zorg verleent en op de goede weg is. Containers met drugs naar Nederland. Dat is een zaak die gisteren is begonnen in de rechtszaak. Duurt 5 dagen. Er zijn 4 verdachten in verschillende leeftijden van 33 tot 71. De oudste persoon die is wegens gezondheidsklachten op vrije voeten. De rest zit vast. Want waar gaat het om? Ze worden ervan verdacht dat ze in een periode van enkele maanden tussen 18 mei en 6 juli 2022 in totaal bijna 200 kilo cocaïne in containers hebben gestopt die naar Nederland gingen. Een groot deel van die containers zat in stenen, dus het was niet zichtbaar dat de drugs in de containers was gestopt. Maar het is een hele ingenieuze manier geweest. En nu staan de verschillende personen terecht in een zitting die de namen heeft gekregen Crow, Sparrow en Parrot. De komende dagen wordt er nog verder de zaak behandeld in de rechtszaak. Maar tot nu toe zeggen de verdachten heel weinig. Inbraak bij Op is Op in Santa Maria, dat is vannacht gebeurd. In de vroege ochtenduren kwam de politie erachter dat er een inbraak was geweest bij Op is Op. Er zijn verschillende spullen meegegaan. De onbekenden hebben de deur van de winkel gebroken. En daarna kwam de politie en Securitas om te bekijken wat er allemaal is meegenomen. Maar vervelend is het wel. Doen praat met PISA's. Dat was al aangekondigd. De leden van de onderwijsvakbond Doen willen vertegenwoordigd zijn in het centraal georganiseerd overleg ambtenaren.
Nou zegt de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening dat dat niet kan, omdat de meeste leden van Doen werken op bijzondere scholen, niet in de strikte zin des woords ambtenaar zijn en daarom niet vertegenwoordigd kunnen worden. Terwijl Doen zegt, ja hoor eens, deze mensen werken in het onderwijs, dus wij willen aanwezig zijn als er beslissingen worden genomen over deze mensen. Nou, dat is de huidige situatie. Doen krijgt geen oor bij minister Martina en sprak gisteren met minister-president Pik Pisas. Die ging even uit de ministerraad om met de leden van Doen te spreken. Hij begreep hun klachten, hij begreep hun punt, maar zegt dat het ook een punt is die verder door de minister van Onderwijs, die Treven van Heidoren, kan worden behandeld. Hij had waardering voor het feit dat ze opkwamen voor hun leden, maar kan op dit moment niet veel voor hun doen. Doen gaat verder en bedenkt ook of het nodig is om gerechtelijke stappen te nemen om toch vertegenwoordigd te kunnen zijn in dit overlegorgaan. En dan afspraken voor de BES-eilanden. Er is 3 dagen vergaderd in De Bilt in Nederland. En dat is gedaan door de bestuurscolleges en de eilandsraden van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En uit dat overleg is gekomen dat de 3 eilanden een permanente vertegenwoordiging in Den Haag krijgen. En voortaan eerder betrokken zijn bij het maken van beleid en wetgeving. Verder komen er verschillende niveaus van financieel toezicht voor de eilanden. Dat zijn enkele van de belangrijkste afspraken. Het gaat om de werkconferentie WOLBES en FINBES. En volgens de staatssecretaris Alexandra van Huffelen heeft iedereen in goede, constructieve wijze met elkaar kunnen vergaderen. De belangrijkste punten worden nu in de komende periode verder uitgewerkt. We gaan even over naar de break. We zijn zo bij u terug met meer nieuws. De lekkerste muziek alle tijden, non-stop tijdens je werk. En in je lunchpauze in de auto hou ik je gezelschap met de puzzelplaat en de nieuws top 3. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. Es único na cosa. Por el año 2016, nos tiene planta de bloque más grande de Kosovo, en Hes 1500. La planta aquí nos puede producir todo tipo de bloque y clenco na diferente color y forma. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint-Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we verder met het Curaçao North Sea Jazz Festival van dit jaar. Want gisteren zijn de eerste namen bekendgemaakt. 's Ochtends was al bekend dat Seal, de zanger, zeker zou komen. Maar de organisatie heeft later op de dag ook meer namen genoemd. En het festival dat wordt gehouden van 29 tot en met 31 augustus op de locatie van het World Trade Center. Die heeft op donderdag 29 augustus de groep Chic featuring Nile Rodgers en Leonie Torres.
Op vrijdag zullen onder meer Gladys Knight, Gregory Porter, Mark Anthony en de al eerder genoemde Seal optreden. En op zaterdag Eros Ramazzotti, Liz Wright en Matteo Mancuso. En de kaartjes zullen beschikbaar zijn vanaf 1 april. Dan gaan we naar Aruba, want daar heeft de Kamer van Koophandel een enquête onder ondernemers gehouden. En daaruit blijkt dat 80% moeite heeft met het vinden van gekwalificeerd personeel. 2/3 van de ondervraagden zegt dat het een groot probleem is om goed personeel te komen. Een kleine groep heeft geen enkele moeite om mensen aan te houden. Maar over het algemeen denk ik dat je kunt concluderen dat bij Aruba het vinden van gekwalificeerd personeel een groot probleem is. Dan gaan we naar Suriname, want daar heeft de politie 600 kilo cocaïne gevonden in een Suriname Airways vliegtuig met bestemming Amsterdam. Dat werd gedaan toen technici te horen kregen dat er een onregelmatigheid was in het vliegtuig. In een speciale, aan de onderzijde van de cockpit in een speciale opslag vonden ze 17 dozen en met in totaal dus bijna 600 kilo cocaïne. De drugs zijn overhandigd aan de politie en er moest natuurlijk onderzoek gedaan worden naar het vliegtuig. Dat heeft enige uren geduurd, maar na de vertraging is het vliegtuig gewoon naar Amsterdam gegaan. Dan komen we weer terug hier op Curaçao, want het is volgens Curaçao Cleanup nodig om aandacht te besteden aan digitale vervuiling. Dat is wereldwijd een dag op 16 maart waarin stil bij wordt gestaan dat ons bureau misschien wel schoon is, maar op de verschillende internetpagina's die we hebben, de verschillende telefoons, de verschillende iPads, de verschillende computers die we hebben, enorm veel zaken bewaard worden waar we eigenlijk nooit meer naar kijken. En dat kost energie en daar moeten we bij stilstaan. Charlotte Bikker van Curaçao Cleanup legt het beter uit dan ik. Digitale vervuiling is digitale afval die je bewaart. Maar die je niet ziet. Die je niet ziet. Nee. En dat is heel belangrijk om de mensen bewuster te maken hiervan, van al het digitale afval die je bewaart. En dat zijn gewone foto's die je hebt op je telefoon, in je computer, via je app heb je een heleboel apps, je hebt een heleboel mails en je hebt een heleboel files op je computer. Dat zijn allemaal informatie die je bewaart, maar die je eigenlijk na een tijdje niet meer gebruikt. En zeker niet als je ze een paar weken of een paar maanden niet gezien hebt, zul je ze daarna ook niet nog een keer gaan bekijken. Ja, laten we eerlijk zijn, na 3 maanden ga je echt niet naar een mail kijken. En er zijn een heleboel mails die je jaren bewaart, onbewust. Maar daarom, het feit dat nu deze internet die we goed gebruik van maken, in deze digitale wereld waarin we wonen, verbruikt veel energie. En dat wordt te veel, want je weet, er is veel, internet geeft veel uitstoot van CO2. Dat is kooldioxide, dat is niet goed voor het milieu en het klimaat. En je weet allemaal wat de schade kan zijn hiervan, we merken het al. Dus vandaar dat de laatste jaren de World Cleanup Day organisatoren wereldwijd een speciale dag voor digitale clean-up hebben bedacht. En dat is op 16 maart. Want alles wat je bewaart ligt niet zomaar digitaal ergens. Het kost energie om dat te bewaren. Zeker. Ja. En het gebruikt meer energie. Want mensen laten die dingen staan. Dus men bewaart het, maar op een gegeven moment vergeet je het. Ja. Dus laten we heel praktisch zijn voor onszelf. Als je niks hebt te doen thuis, je hebt je telefoon altijd in je hand. Je zit bij de dokter, je staat in een rij, je zit in een vliegtuig. Begin even zelf aan je telefoon. En als je aan het werk bent en je bent eventjes met wat bezig, doe dat elke dag. Het gewoon kan weggooien. Foto's die je niet meer nodig hebt. Precies. En vooral dubbele foto's, dubbele video's. Hoe vaak sturen mensen dingen, oh is deze goed, is deze niet goed? Gooi ze allemaal weg. En dat helpt zeker met de energie die men verbruikt wereldwijd. En vergeet niet, het is een cloud, hè? Het is een wolk die je niet ziet, nee. Maar het gebruikt wel veel energie. Wordt ongetwijfeld nog vervolgd en we zullen er in de toekomst meer aandacht aan besteden. Maar tot zover het belangrijkste nieuws van de eilanden en een beetje internationaal. We zijn er morgen weer, ik hoop u ook.
Het allerbeste. Tot ziens. Dag.